wij organiseren inderdaad vanaf aanstaande zaterdag weer de tennisclinics. Dat hebben we vorig jaar ook gedaan. Dat zijn gratis tennislessen voor kinderen van ongeveer 6 tot 12 jaar oud. En dan krijgen ze de gelegenheid om een uurtje lang kennis te maken met tennis. Dus dan vertellen ze wat over tennis en dan proberen we ze de basisvaardigheden van het tennis te leren kennen. Dat hebben we in 2023 ook gedaan. Dat was een heel groot succes. Er kwamen heel veel kinderen op af en de kinderen vonden het ook superleuk. En dan hebben we ze in 6 weken lang vermaakt met allerlei tennisactiviteiten en het eind wat wedstrijdjes gedaan. Dus dat was heel succesvol. Dus dat willen we dit jaar weer gaan doen. En daar gaan we zaterdag weer mee starten. En deze trainers, ze zijn getraind door de Internationale Federatie van Tennis, toch? Ja, klopt. We hebben met onze tennisbond, want ik zit in het bestuur van de tennisbond, een tijd geleden bedacht dat we weer extra werk moeten maken om tennis leuk te maken op het eiland. In het verleden werd natuurlijk heel veel getennist op Bonaire, maar dat is wat minder geworden. Volwassenen organiseren we activiteiten voor toernooitjes en competities, maar met name voor de jeugd was dat weggezakt. Dus we hebben gezegd dat willen we weer gaan doen. En onder andere dit soort gratis activiteiten voor te organiseren. En daarvoor hebben we een aantal vrijwilligers gevonden die dat leuk vinden om dat te doen. En die vrijwilligers hebben een officiële training gevolgd bij de Internationale Tennisfederatie. En die zijn dus in staat om dit soort lesjes te geven op een leuke manier en echt aangepast aan het kennisniveau en de vaardigheden van kinderen van die leeftijd. Het is met name bedoeld voor kinderen die nog nooit eerder hebben getennist, die wel eens hebben gezien, maar eigenlijk nog nooit echt hebben gedaan. Dus daar is het heel leuk voor om te doen. Dus die nodig ik vooral uit om langs te komen zaterdag. We hebben daarvoor ook speciale rackets, kinderrackets. Afhankelijk van de leeftijd en de grootte van de kinderen hebben we verschillende maten tennisrackets. En we hebben de bal daarvoor, de zachte bal, die wat minder hard stuit, zodat je ook veel makkelijker kan oefenen en leren rallies slaan.